Goedenavond, het is zaterdag 16 mei en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Op de Margaretaweg in Terneuzen is in de nacht van vrijdag op zaterdag een 17-jarige jongen uit de gemeente Terneuzen overleden. De hulpdiensten kregen rond 4:10 vannacht de melding van een vondst van een zwaargewonde persoon op de weg tussen Terneuzen en Grieten. Kort na de melding bleek de jongen overleden. De politie heeft urenlang een sporenonderzoek uitgevoerd waardoor de weg afgesloten was. Het is nog niet duidelijk wat er gebeurd is. Het onderzoek is nog niet afgerond, meldt de politie. Voor het eerst sinds de uitbraak van het coronavirus zijn er geen doden, geen ziekenhuisopnames en geen besmettingen bijgekomen in de afgelopen 24 uur in onze provincie. Dat blijkt uit cijfers van het RIVM die vandaag gepubliceerd zijn. Het aantal doden blijft daarmee staan op 63 in totaal, het aantal ziekenhuisopnames op 152 en het aantal besmettingen op 632. In de tuin van Stichting De Okkernoot in Schoondijken staat sinds kort een caravan. Eindelijk konden familieleden elkaar weer zien. En dan lekker geslapen vannacht. Of heb je de wind gehoord? En? Hoe vind je het dat dat nu zo kan? Perfect. Toppie. Dit is natuurlijk ideaal. Hè? Dat is zo ontroerend. Je hebt weer zielscontact en je hebt weer oogcontact. En dat is het belangrijkste wat de mens op een gegeven moment inderdaad nodig heeft. We doen veel met videobellen en bellen. Maar dan is er altijd een begeleider of een medewerker van ons die dat begeleidt. In deze caravan hebben ze echt dat moment alleen. Hoe belangrijk is dat? Heel belangrijk, want stel je eens voor dat je zelf niet meer met jouw kinderen of met jouw geliefde privé kan bellen. En dat er altijd iemand met je meekijkt. Is het voor haar belangrijk dat dit weer kan? Ja, Dat is essentieel. En zowel voor haar als voor ons. Hè. Mensen met een beperking en hun familieleden wachten in spanning af of het kabinet binnenkort ook met een versoepeling komt voor de gehandicaptensector. We zijn geopend. Ik zou zeggen, kom gezellig binnen. Je winkel verplaatsen vanuit de Randstad naar Zeeuws-Vlaanderen. Dat heeft Vico de Bres gedaan met zijn wielersportzaak. Hij zat met zijn winkel de afgelopen jaren in Almere en opende vanmiddag zijn nieuwe zaak in Hoek. Je wilde per se vandaag open, maar het was nippertjeswerk. Ja, het is letterlijk nachtwerk geweest. Een goed uur geleden was ik klaar. De weg van Hoek naar Almere snap ik meteen, maar van Almere naar Hoek? Nou ja, het is dezelfde weg, maar dan de andere kant op. Maar goed, ja, ik ben hier dus eigenlijk terechtgekomen via mijn vriendin. Die is hier een tweetal jaar geleden deze kant op gekomen voor werk. Nou, wonen er in Zeeuws-Vlaanderen net zoveel of zelfs minder mensen dan in Almere. Klopt. Hoe ga je het hier dan zakelijk bolwerken? Nou, Zeeuws-Vlaanderen is sowieso meer een fietsprovincie dan Flevoland. Maar weinig mensen. Nog steeds voldoende fietsende mensen. Almere is echt een grote stad. Daar is echt de 24-uurs-economie is daar volledig ingeburgerd. Als je hier bij de bouwmarkt staat en er staan 3 mensen voor je, nou, niemand heeft haast. Is dat ook een reden om deze kant op te komen? Niet specifiek, maar het bevalt me wel. De bal rolt weer en seniorenteams in Zeeland grijpen die kans meteen aan om weer het veld op te gaan. De competities worden niet uitgespeeld, maar er mag natuurlijk weer getraind worden. Zo ook hier in Nieuwdorp. Afgelopen donderdag zijn we voor het eerst weer begonnen. We moesten even wachten op een protocol van de gemeente. Maar daarna zijn we rustig opgestart. We hebben geen gekke dingen gedaan. We hebben wat voetvolley gedaan. We hebben even wat wennen, paastrappen en wat afwerken gedaan. Geen gekke dingen dus, maar het is voor trainers wel even kijken hoe je de oefeningen voorbereidt in de 1,5 meter samenleving. Dat merkte Vujovic ook. Ik volg heel veel op internet, YouTube, allerlei voetbalfora. Dan zoek ik in ieder geval wat oefeningetjes op en ik bedenk wat zelf. En dus wordt er vandaag gevoetvolleyed, gedribbeld en er wordt ook gebruik gemaakt van de aangrenzende tennisbaan. Het zorgt in elk geval voor vrolijke spelers. Het is weer heerlijk, ja. Gewoon weer lekker bezig zijn, iedereen weer eens zien en weer lekker bezig zijn. Wat heb je het meest gemist? Ja, toch met de groep gewoon lekker bezig zijn, een balletje trappen, af en toe een dolletje maken. Dat is wel wat je mist als je thuis zit, ja. Tijdens de oefeningen wordt er volgens Van Iersel op de onderlinge afstand gelet en dat gaat goed. Als voetballer wil je natuurlijk wel het liefst oefenvormen doen met duels en een beetje wedstrijd echt trainen. Dat gaat dan helaas niet. Maar het is in ieder geval goed om weer eens met de bal bezig te zijn en dat balgevoel weer een beetje terug te krijgen.
De sloopwerkzaamheden aan de Zuidwellebrug in Zierikzee zijn in volle gang. De monumentale brug was in zeer slechte staat en al enige tijd afgesloten voor alle verkeer. Het wordt zo voorzichtig mogelijk gesloopt, voor zover dat bij dit soort groter sloopwerk mogelijk is, om zoveel mogelijk historisch materiaal, met name baksteen, te kunnen bewaren. Dit soort stenen komen uit het binnenwerk. En je ziet van dat is met kalkmortel gemetseld, daar zit niet zo heel veel rommel aan. Alleen hier een stukje van het zichtwerk wat hier van binnen heeft gezeten. Deze stenen zijn nog in goede staat en goed schoon te maken. Maar hoeveel procent zal dat zijn? Ik denk als je alles bij elkaar zet dat je rond de 10% of iets meer, maar heel veel meer zal dat niet zijn. Maar bijvoorbeeld bij het natuursteenwerk hopen we dat dat percentage veel hoger kan zijn. Want sommige moeten bijgemaakt worden, maar gelukkig ook een heel groot aandeel wat hergebruikt kan worden. De houten fundering lijkt goed te zijn. De enige onzekerheid is nu nog de verbinding van de brug met de wal. De kwaliteit van dit oudere werk, dat moet nog wat nader onderzocht worden. We weten niet precies hoe het in elkaar zit. En we willen toch wel een stevige fundering hebben voordat we echt hier gaan restaureren. De restauratiewerkzaamheden moeten volgend jaar klaar zijn. Goedenavond mensen. We hadden vooral in de ochtend zonnige condities en het was heerlijk weer om er even op uit te trekken. In de loop van de dag kwam er echter ook af en toe wat bewolking binnendrijven vanuit het noordwesten. Overigens leidt die combinatie van opklaringen en bewolking tot soms een fraaie zonsondergang zoals gisteravond. En ik verwacht eigenlijk ook wel dat we vanavond en vannacht weer een mooie zonsondergang kunnen verwachten. Want er is sprake van brede opklaringen en weinig bewolking. Met een temperatuursdaling daarbij naar 3 tot 8 graden en een zwakke wind uit het zuidwesten. Ook morgen hebben we te maken met droog weer en er is sprake van zonnige condities met weinig wolken. En het wordt dan ook wat warmer dan vandaag, want de maximumtemperatuur komt te liggen rond 17 of 18 graden. De wind is zwak tot matig en komt uit het westen. Ook de dagen hierna krijgen we aanhoudend droog weer. Het blijft vrij zonnig en het wordt elke dag wat warmer. Uiteindelijk krijgen we begin komende week temperaturen die oplopen naar 20 tot 22 graden. En tot zover voor vandaag wat het Zeeuwse nieuws betreft. Volg ons online voor het laatste Zeeuwse nieuws. En ik ben straks bij u terug met het weekoverzicht. Graag tot zo.